Prinses Maxima en de prins van Oranje binnen beschermpeer van het Oranjefonds, dat de Stichting Present deel van uitmaakt. In Opstelon begint nu de 50ste Stichting Present in Nederland. Reden van Maxima om echt naar Friesland te komen. De stichting verbindt mensen die het wat dwaan willen, maar mensen die het hulp nodig hebben. De hulp die dan binnen wordt is vaak heel praktisch. In zijn huis mij helpen op te knappen, schilderen, behangen, verven, zijn tuin opknappen. Maar we doen ook wel leuke dingen, speeltjes dwaan, mij mensen te keuring gaan. Wils de prinses vermaken wordt met tastspraken en muziek, zitten heel achterin de tenten de bewoners van het verzorgingstehuis De Leijten. Ze wachten op de pannenkoeken die bakt worden terug Squalben en serveerd worden terug de prinses. En dat is toch wel lang wachten. En er zijn 4 sprekers en het tweede is nog maar aan de gang. Dus het wordt langer aan. Het wordt naskocht. Krijg je al honger? Nou, honger, dan kunnen we het zijn aan het pannenkoeken. Dus ik kan ze kijken. Ja. Dus het wordt wel lang al hier. Ja, ik ga graag al op. Nou ja, wie wacht je op Maxima? Is het mooi te worden om even te wachten? Nou, het gaat er al. Nadat de handtekens zet binnen en het present opstelling een officiële feit is het voor de ouderen van Oerterp eindelijk tijd van pannenkoeken en Maxima van dichtbij te zien. Mensen weten nou dat we er binnen en dat wij een serieuze stichting binnen, want de prinses komt net samen. Maar wie nou haar komst het belangrijkste voor jou of die handtekening die zet wordt? Uiteindelijk is die handtekening het belangrijkst. Ja, maar de publiciteit eromheen, omdat zij komt, ja, dat is een droomstart.